Voor veel mensen met een visuele beperking is het openbaar vervoer dé manier om zich zelfstandig over een langere afstand te verplaatsen. Maar je kunt je voorstellen dat als je niet of niet goed ziet, het vinden van de juiste bus best spannend kan zijn. En hoe help je zo'n persoon? In deze video krijg je van mij 4 eenvoudige tips hoe je deze mensen net iets meer van dienst kunt zijn. Maar eerst nemen we even een kijkje in de visueel beperkte wereld. Om te ervaren hoe het is als je bijna niet ziet, doe je je ogen bijna dicht. Je ziet nog wel wat licht, maar je kunt eigenlijk niets echt onderscheiden. Probeer nu een glas water te pakken en te ervaren hoe het is om wat water in te schenken. Dit is een hele simpele ervaringsoefening, maar je zult merken dat zoiets simpels als het inschenken van een glas water veel meer tijd en aandacht kost. Stel je nu eens voor hoe het is om zelfstandig naar een halte te lopen en met het openbaar vervoer te reizen. Dat is best een uitdaging, maar met de volgende tips maken jullie het voor hen toegankelijker. Tip 1. Kijk of er een passagier met een witte stok of blinde geleidehond bij de halte klaar staat. Probeer, als dat mogelijk is, zo te stoppen dat de deuren precies voor deze persoon openen. Bedenk dat voor iemand met een visuele beperking de overgang van licht naar donker vaak best lastig kan zijn. Er is even tijd nodig om aan de nieuwe lichtsituatie te wennen. Het is voor deze persoon dus prettig als je even wacht tot hij zit of staat. Tip 2. Vaak kan de visueel beperkte reiziger niet zien welke bus of tram er aankomt. Vertel of roep bij het instappen het lijnnummer en de eindhalte om. Goedemiddag, lijn 57. Deze gaat naar Leiden Centraal. Zo weet de reiziger of hij in moet stappen of niet. Tip 3. Open bij de halte alle deuren, zodat de passagier niet hoeft te zoeken naar de knop om de deuren te openen. Tip 4. De passagier hoort via het omroepsysteem welke halte er aankomt. Check of degene met de witte stok of blinde geleidehond veilig in- en uitstapt. Ik hoop dat deze tips zinvol waren. Maar mocht je meer willen weten, kijk dan even hier of klik op de link in de beschrijving.